What the hell is your problem, motherfucker? Blow up, bitch! Yes. Yes. Joyce? Ja, die zit hier naast me. Ja, hoe kom je daar nou op? Gekke meid. Ja, maar ze zei het tegen mij en ik dacht van nou, kijk dat jij nou met 3 goosjes in een maand, nou. Oh joh. Doei. Hier, fucking. Doei. Nou, ga. Doei. Hij still see your ass. Die lacht. Hey, dit is mijn And I bas. never get laid back. Dit is mijn toetje. Je weet dat dat op het internet staat. Ja, en dan kunnen we zo lekker goed bekeken hoe het zit en dan is het ook allemaal. Oh, nice. Ja, dat moet ik ook doen. Hij schiet in het in gaan Luna. Oh kijk, er staat er nog op de grond. Hij heeft het gewoon gedaan. Ja. Oh. In ieder geval. Doei. Doei. Ik heb licht op de grond. Oké, die mag ik wel stoppen. Oh, dat is